Goedemorgen, Sef. Goedemorgen, welkom. Het Limburgs Museum, maar ik beland in Sesamstraat. Dat begrijp ik niet helemaal. Nou, we zijn een familiemuseum en er komen heel veel kleine kinderen. En zo'n tentoonstelling als Sesamstraat past heel goed in het Limburgs Museum. En hier is die extra groot, omdat wij zo'n groot museum zijn. Ja, dat heb ik gezien, de buitenkant enorm. Je verwacht het niet midden in het centrum van Venlo. Ja. Is dit aan leeftijd gebonden? Nee, van 8 maanden tot 88 jaar, dus jij mag er zeker in. Zeg, ga je terug in je vuilnisbak? Het is natuurlijk over de hele wereld bekend. Susam Sokagi, Open Sesame, Rue Sesame, Piazza Sesamo. Oh ja, meneer Aert. Oh, afblijven. Goedemorgen. Wat vinden ze nou van dit museum? Leuk. Ja? Of keivet? Leuk. Maar het wordt nog veel leuker daar zo. Daar wordt het keivet. Ga je mee kijken? Moeten we ze nou naar bed brengen of wat? Oh, je komt er ook bij liggen. Kom maar. Hij gaat daar. Het Limburgs Museum beheert omvangrijke collecties die samenhangen met de geschiedenis en volkenkunde van Nederlands Limburg. Het museum is echter zo groot dat extra tentoonstellingen en exposities gemakkelijk hun weg vinden naar Venlo. Ernie en Bert vinden het prachtig. Gaan we naar de muziekwinkel? Arno ook trouwens. Wat gaat er hier gebeuren? Wat horen ze nou? De Sinterklaas. Sinterklaas. Ik weet het niet. De Sesamstraatliedjes. Dag jongens. Veel plezier nog vandaag. Dag. Dus ben je met de kids of met de hele familie hier in de regio Maasdijn of in de buurt van Venlo, ga dan zeker even langs hier in het Limburgs Museum. De tentoonstelling duurt tot en met september. We zijn de afgelopen week ook in de Ardennen geweest en dat was hartstikke spannend. Kijk maar mee.